Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Dames en heren kijkers van Cultuur TV Internationaal, van harte goedendag. Mijn naam is Rapengel en ik sta hier aan de Jagannath Lakshmanstraat bij het Nationaal Archief Suriname, alwaar er een lezing zal worden gehouden over het Nationaal Archief. Wij gaan proberen om voor u deze lezing te registreren, zodat u rustig thuis ervan kunt genieten, zoals u gewend bent van Cultuur TV. Maar en passant zagen we naar ons kijken met een glimlach op zijn gezicht deze geweldige Saranamang, de heer André Loor. Een kop, een beeld van hem, wat hier is geplaatst met de tekst ter herdenking aan de verdiensten van de historicus Dr. André Loor aan de staat Suriname op het gebied van de Surinaamse historie. Dr. André Hendrik Loor, geboren 17 februari 1931, onthuld door de minister van Binnenlandse Zaken, Z.E. Dr. Anders S. Moustaja. De datum 10 mei 2012, Paramaribo, Suriname. Nou, dat hebben we u dan verteld. En hier is de tekst die u ook zelf kunt lezen. Het Nationaal Archief, daarnaast het gebouw staat dus deze kop, dit hoofd van de heer André Loor. Daarboven ziet u met koeienletters bijna de hemel reikend Nationaal Archief. Nou, ik hoop dat het goed in beeld is gebracht, maar waar het om gaat vandaag is de lezing die wordt gehouden. Wij gaan kijken als we naar binnen kunnen om voor u alles te kunnen vastleggen. Hier is dan de entree. De entree van het Nationaal Archief. En hier gaan we dan naar binnen. Ik zie in ieder geval al één belangrijke Surinaamse, dat is de mevrouw Elvira Sweet. Maar ik schaam me diep. Elvira Sandy, maar die is natuurlijk bezig met iedereen bij elkaar te bellen, dat ze er al is, waarschijnlijk. En hier zie je ter herdenking van de inauguratie van het nieuw gebouw van het Nationaal Archief Suriname, onthuld door de president van de Republiek Suriname, zijn excellentie Dr. Anders R.R. Venetiaan, en de vertegenwoordiger van de Koninkrijk der Nederlanden, Z.E. A. Jacobi. De datum 12 april 2010, Paramaribo, Suriname. Nou, dan gaan we hier naar binnen. Er zitten al een paar mensen daar. We hebben een desk, maar dan gaan we eventjes onze camera uitzetten. Omdat wij ons moeten melden
We zijn zo bij u terug. Goed, kijkers, dan staan we hier dan binnen in het Nationaal Archief. Van buiten hebt u al alles van mij gehoord en ik sta tegenover, of naast, mevrouw Ching Fu met een fantastisch mooi schilderij op de achtergrond. Moet je eens kijken, Suriname ten voeten uit. Prachtiger kan niet. Ik hoop hem straks nog een keer in beeld te mogen brengen, maar nu is de belangrijkste ster. En ik zie mevrouw Ching Fu hier. Het is een mevrouw die je niet kunt missen. Goed, mevrouw Ching Fu, bedankt dat u mij hebt willen ontvangen, uitnodigen hier vanavond. Misschien kunnen we iets dichterbij, ja, zodat de kijkers u goed in beeld hebben. Vanavond, wat gaat er hier gebeuren vanavond? Nou, we hebben dus een presentatie van mevrouw Helene Opacha. Zij is de directeur van het Centrum voor Familiegeschiedenis in Den Haag. En we hebben de afgelopen maanden, sinds vorig jaar, contact gehad op welke manier wij samen kunnen werken. Want ja, in Nederland is er een grote groep Surinaamse diaspora. Hier in Suriname zijn hun familie. Dus we zochten naar verbindingen, contacten, hoe we de familiegeschiedenissen kunnen verbinden met elkaar. Want wij beheren de bronnen hier. Zij hebben de technologie en expertise. Hoe kunnen we eigenlijk de krachten bundelen, zodat we de gemeenschap, de diaspora-gemeenschap in Nederland, maar ook in Suriname kunnen bedienen, met elkaar in contact kunnen brengen, zodat eigenlijk hun familiegeschiedenis ook wel belicht wordt. Want dat is ook wel belangrijk. Het is een deel van onze identiteit, waar je ook vandaan komt, of het nou Afrika, Azië of Europa komt. Het is een deel van onze identiteit. En waar zijn die bronnen? Hoe ga je dat allemaal belichten en ook wel onderzoeken en aanbieden aan de gemeenschap, waar ze zich ook mogen bevinden? En Nationaal Archief Suriname heeft dus ook heel veel databases online op de website van het Nationaal Archief Suriname geplaatst. Van slavenregisters, contractarbeiders, maar ook burgerlijke staanregisters. Dus het is niet meer dan logisch dat we samenwerken. En vandaag gaat mevrouw Opacha dan een introductie geven van wat het Centrum voor Familiegeschiedenis allemaal doet. En morgen sluiten we een memorandum of understanding waarbij we de intentie de intentie doen om samen te werken op verschillende gebieden. Kennisontwikkeling, capaciteitsversterking, outreach, community outreach en noem maar op. En morgen is donderdag 19 februari natuurlijk. Ja, donderdag 19 februari gaan we dus de MOU ondertekenen. Ja. Ze hebben u zo meteen nodig. Ik hoor het al in de microfoon. Ik hou u niet langer. Ik wilde alleen maar vragen, als het heel veel voeten in de grond en de aarde gekost heeft om mevrouw Opacha hier te krijgen, om die samenwerking tot stand te brengen. Want ze vroeg van hoe kunnen we elkaar ondersteunen. Moet ik naar Suriname komen? Ik ben bereid hierheen te komen. En ze is er nu. En het was zo ja. Ik hou u niet. Ik vind het fantastisch als u toch even met ons wilde praten. Rent u maar naar Zeker. uw gasten. Dank u wel. Spreek u straks. U ziet het, ze heeft even wat tijd vrijgemaakt voor ons. Dat vind ik geweldig. En wij hebben de toestemming om ook eventjes hier het een en het ander te mogen registreren voor u thuis, voor de buis. Dat klinkt zo mooi, hè? Voor u thuis, voor de buis. Cultuur TV, a station P.U.N.L.E. Spesrutu Guillou. We hebben ook hier gezien mevrouw Caprino, onze historica. Die zit ergens ook tussen de mensen. We proberen haar straks ook te strikken voor een interview. Althans voor een afspraak voor een interview later. Maar laten we nu iets dichterbij gaan om niks te hoeven missen. Nu ziet u mij nog in beeld. Straks ziet u, en dat is nu het geval. En wij zullen proberen om vanuit deze positie u het verhaal in beeld te brengen. U kunt zich voorstellen dat u geen
bordbeeld zult krijgen. Geen bordbeeld, maar wel het geluid. Een beetje uitgebreid op. Goedenavond, dames en heren. Welkom bij het Nationaal Archief Suriname. Ik ben Rita Chinfu, directeur en Nationale Archivaris. Vandaag hebben wij te gast mevrouw Helene Opacha, directeur van het Centrum voor Familiegeschiedenis in Den Haag. En ik moet zeggen, de komst van Helene naar Suriname, dat ging heel erg snel, Helene. Ik wil dit even vertellen, zodat u ook weet hoe die verbinding en die contact tot stand is gekomen. Vorig jaar heeft de onderzoeker Tunis van Oort mij gevraagd: Rita, zou het niet goed zijn om in contact te treden met Helene Opacha? Ze is directeur van het Centrum voor Familiegeschiedenis in Den Haag. En ik denk dat het goed is dat jullie met elkaar in contact treden, omdat jullie zoveel gemeen hebben. Jullie beheren de bronnen hier over Suriname en haar bevolking. En Helene is zo bezig om die data beschikbaar te stellen op vele manieren. En ze heeft ook heel veel contacten in Nederland. Natuurlijk was mijn antwoord positief. En van het een kwam het ander. Heel snel was dat. En Helene zei: Rita, zou het niet handig zijn als ik naar jullie toe kom? Dan kunnen we toch betere afspraken maken en concreet de daad bij het woord voegen om samen te werken. En dat hebben we gedaan. Helene is nu al nog niet een week. Sinds zaterdag is ze hier. Ze heeft ook veel van het land gezien. Maar ik hoop dus dat ze heeft genoten, samen met haar echtgenoot. En een indruk heeft gehad van wat Suriname allemaal te bieden heeft aan cultuur. Maar ook heeft genoten van die diversiteit aan culturen hier in Suriname. Wie is Helene Opacha? Ze studeerde niet-westerse geschiedenis aan de Vrije Universiteit in Amsterdam en woont momenteel met haar gezin in Rijswijk, Den Haag. Ze heeft uitgebreide ervaring als ondernemer, was vele jaren actief in het lokaal bestuur als wethouder in Alphen aan den Rijn, gemeentesecretaris in Wassenaar en werkte op nationaal niveau als programmamanager bij het ministerie van Sociale Zaken en als politiek bestuurder. Als dochter van een Indisch-Europese vader en een Nederlandse moeder heeft zij een bijzondere verbondenheid met de koloniale geschiedenis van Nederland. Ze is vicevoorzitter van de Nationale Herdenking van 15 augustus 1945, de dag waarop Japan capituleerde in Indonesië, toen een kolonie van Nederland. En verder is zij bestuurslid van de Koninklijke Vereniging van Archivarissen in Nederland, KAVAN. Sinds 2022 is Helene Opacha directeur van CBG. En ze gelooft dus dat ieder mens het recht heeft om te weten waar hij of zij vandaan komt. Waar de wieg ook heeft gestaan. En hoe complex de familiegeschiedenis ook mag zijn. En het CBG zet zich ervoor in om voor iedereen zoveel mogelijk die bronnen beschikbaar te stellen. En daar vind je dus die verbinding tussen Suriname en Nederland. Alvorens ik Helene het woord geef, wil ik ook twee gasten welkom heten. Arne van Hout, directeur-generaal van het ministerie van Binnenlandse Zaken en mevrouw Natasha Chikuri, ook van het ministerie van Binnenlandse Zaken. Welkom hier bij het Nationaal Archief. Mag ik nu een hartelijk applaus voor Helene. Dankjewel voor deze mooie woorden. Ik zeg mevrouw Chinfu, ik zeg ook Rita. We kennen elkaar nu toch al een paar dagen. Hè? Ja.
En ik zeg, wat fijn dat u allemaal bent gekomen. Ik heb met een aantal van u al gesproken. Ik zie dat er genealogen zijn, minder ervaren en zeer ervaren. En allemaal heeft u ergens een vastloper in de stamboom. Het moment dat je niet verder kunt. Nu hoop ik dat ik u niet ga teleurstellen, want ik heb wel een beetje mijn familiegeschiedenis onderzocht, maar ik ben nou ook weer niet de expert hoor. Ja, ik vind het heel fijn dat ik ben uitgenodigd, dat ik welkom was bij het Nationaal Archief. Ik wil ook Audrey bedanken, want je hebt onze kommerwijnen laten zien. En dat was heel leerzaam. Ik zie ook mevrouw Mildred Caprino, ze is hier. Ze heeft mij vandaag heel veel verteld over Paramaribo en de geschiedenis die hier met name aan de waterkant en bij Fort Zeelandia zo indringend eigenlijk duidelijk wordt. Dus het zijn de dagen en ik denk dat mijn andere collega's, die werken aan de andere kant van de straat, mij zo'n beetje wel herkennen dat je bent een paar dagen in Suriname en je denkt, it is a lot to take in. Je moet echt, nou ja, je hoofd draait bijna over om te snappen waar je bent. En ik dacht, hoe zal ik beginnen? Ik dacht eigenlijk toch met een excuus. Want mij is gevraagd iets te vertellen over het CBG en dan vind ik het bijna niet netjes om zoveel te praten over mijn organisatie. Over mezelf hoef ik gelukkig niet meer te doen, dat is al gebeurd. Maar misschien is dat toch wel handig om te doen als wij het CBG veel intensiever willen samenwerken met het Nationaal Archief Suriname. Moeten we elkaar een beetje kennen. Dus dat ga ik toch maar doen en ik probeer dan om dat niet al te uitvoerig te doen, zodat we nog tijd hebben om een beetje met elkaar te spreken. Bovendien, mij is altijd geleerd, je hoort je netjes voor te stellen als je nieuwe mensen ontmoet, dus nou ja, daar gaan we dan. Even kijken, nu al het probleem, hè? Dat wist ik hè, met de clipper. Het gaat. Hè? Het gaat. Hij gaat, oké. Ik moet meer geduld hebben. Dankjewel. Dat is een beetje onlogisch. Ja? Oké. Nou, goed. Deze slide is eigenlijk een beetje wat Rita ook al zei. Wij zijn hier om als CBG en Nationaal Archief Suriname elkaar beter te leren kennen. En wij zijn het eigenlijk heel snel eens geworden dat familiegeschiedenis verbindt. Ik noem het ook wel eens familiegeschiedenis is het deurtje naar de grote geschiedenis. Als je begint met je eigen familieverhaal, dan zie je hoe jouw familie past in het verhaal van de geschiedenis in de wereld. En dan wordt het zoveel toegankelijker. En van het een komt het ander. En dan ga je zo alsmaar verder zoeken. Nou, natuurlijk hebben Nederland en Suriname historisch een band met elkaar. En ik denk deze twee instituten, het Nationaal Archief Suriname en het CBG, Centrum voor Familiegeschiedenis, dat wij elkaar heel veel kunnen versterken nog. En daar willen we de komende tijd aan gaan werken. Familiegeschiedenis verbindt dus twee landen. Familiegeschiedenis verbindt ook generaties met elkaar. De jonge generatie van nu, de kinderen die nu nog op de basisschool zijn. Als je het begrepen hebt, hier in Suriname komt het echt voor dat de kinderen op school al les krijgen dat ze een stamboom mogen maken. Dat ze moeten nadenken over wie was je vader, wie was je moeder, maar ook je opa, je oma en zo verder terug. Dus educatie is daar een element in. Familiegeschiedenis verbindt ook gemeenschappen. Nou, bijna geen land in de wereld als Suriname waar er diverse gemeenschappen zijn. Er is natuurlijk ook een grote diaspora. Wij werken heel veel in Nederland, juist met mensen die hun roots hebben in Suriname, maar in Nederland wonen. Ik weet dat de mensen van de SSG hier zijn, toch? Ja, daar. De Stichting Surinaamse Genealogie, die kennen we ook in Den Haag. En jullie hebben contact met elkaar. Dus zo lopen al die lijnen. En tenslotte het verbindt kennis uit diverse werelden. Daar moet ik misschien iets meer over zeggen. Er is altijd veel capaciteit op universiteiten en bij grote instituten. En dat is heel belangrijk. Teunis van Noord werd net genoemd. Wij waarderen hem zeer. De Radboud Universiteit met een historische database Suriname. Heel belangrijk. Daar wordt heavy lifting gedaan, het zware werk. Maar kennis moet ook beschikbaar zijn bij de individuele onderzoeker. Ook degene die pas net is begonnen. Die denkt waar te beginnen. En dat is kennis die op een bepaalde manier ontsloten moet worden. Anderzijds is het ook kennis die op de universiteiten niet aanwezig is, maar wel in de communities. Met name als het gaat over bijvoorbeeld oral history. De geschiedenis die nooit in een archief is gekomen, maar die door verhalen wordt doorverteld. Eigenlijk wil je dat er een continue uitwisseling is tussen werelden en de verschillende kennis waar zij goed in zijn. Nou, ik vertegenwoordig dus het CBG Centrum voor Familiegeschiedenis. Het is een hele mond vol. Het is ook echt een organisatie. Dit zijn mijn mensen.
Zo groot ook weer niet. Wij zitten in hetzelfde gebouw waar het Nationaal Archief zit in Den Haag. Maar wij zijn een zelfstandige stichting. En dit zijn de 25 medewerkers bij ons. En dan hebben we ook nog heel veel vrijwilligers. Dus dat maakt dat wij met een relatief klein team toch heel effectief kunnen zijn. Ik zei, we zijn een eigen organisatie. En het CBG bestaat nu 80 jaar. Dat is eigenlijk best wel, als je erover nadenkt, een bijzonder gegeven dat het CBG werd opgericht in mei 1945. Nou, als je kijkt naar de geschiedenis van Nederland, in mei 1945 natuurlijk de maand dat Duitsland capituleerde, de Tweede Wereldoorlog was afgelopen. En je kan je haast niet voorstellen dat in dat gewoel en alles wat er moest gebeuren ook nog een nieuwe stichting werd opgericht. En toch is dat niet zo onlogisch. Want stel je voor, het is oorlog. De bezetter heeft alles overgenomen. En dan is het voorbij. Dan moet Nederland de eigen administratie opnieuw weer in eigen hand nemen. Daar hoort ook de archieven bij. En er was vlak voor de oorlog, of voor de oorlog, een jonkheer Eltjo van Beresteyn. En hij was bezeten van genealogie. Hij was altijd bezig om te kijken om een plek te creëren waar alle bronnen bij elkaar zouden komen. Zodat het makkelijk was om daar naar de studiezaal te gaan en daar je onderzoek te doen. Alleen in de Tweede Wereldoorlog werd het hele gegeven van identiteit en afkomst heel beladen. Je kunt zich dat misschien wel voorstellen, dat wat voorheen een mooie passie of een hobby leek, werd onder de Duitse bezetter heel problematisch. En Van Beresteyn heeft toen gedacht, ik ga me helemaal even lelo. Die heeft in de oorlogsjaren weinig gedaan. Maar hij was heel politiek well connected. Hij kende mensen in Den Haag. En hij heeft op dat moment meteen zijn kans schoon gezien. Hij heeft gezegd wat er zou moeten gebeuren. Er zou één centrale plek moeten komen waar alle bronnen en informatie over familiegeschiedenis bijeengebracht wordt. En dat heeft hij toen voor elkaar gekregen. Dus er is toen een stichting gekomen en eigenlijk meteen van meet af aan al heeft hij een rijkssubsidie gekregen. Dat hebben wij als CBG vandaag nog steeds. Wij zijn niet volledig gefinancierd door het ministerie, maar wij krijgen nog steeds 60% van zeg maar, onze inkomsten. Wordt gedekt vanuit het ministerie van OCW en dan moeten we ook nog geld verdienen. Maar dat hebben we te danken eigenlijk aan jonkheer Eltjo van Beresteyn, die dat in 1945 voor elkaar heeft gekregen. Nou, deze foto is van ons magazine die we voor het jubileum hebben uitgegeven. Ik zei het al, we bestaan dus 80 jaar en dat vierden wij vorig jaar. En de missie die zojuist al werd verteld, die hebben we eigenlijk weer aangescherpt. In de aanloop naar dat jubileum nagedacht over wat is familiegeschiedenis in deze tijd. De relevantie daarvan. En dan is het enorm veranderd. Want in de dagen dat Van Beresteyn nog actief was familiegeschiedenis misschien een soort hele deftige hobby voor heren. Het waren wel echt meestal heren die heel veel tijd hadden. Die gingen naar een studiezaal. Ik denk niet dat ze sigaar mochten roken als ze aan het onderzoeken waren, maar zo bijna wel. Zo'n soort hobby was dat voor belangrijke mensen. Het was, kan je ook zeggen, een statusbevorderende activiteit. Mensen van adel hebben altijd al familiegeschiedenis heel interessant gevonden. En de eenvoudige mensen die hadden weinig te onderzoeken, want er was gewoon niet zoveel te vinden. Nou, dat is een wereld van verschil van waar wij nu staan. Als ik kijk naar het CBG vandaag of familiegeschiedenis in de wereld vandaag, is het iets wat veel democratischer is. En dankzij alle bronnen die ontsloten worden, ook voor meer mensen mogelijk geworden om überhaupt iets te vinden. Nou, dat zullen de genealogen onder u wel herkennen. De archieven zijn toch lange tijd eigenlijk gevormd door degene die de pen vasthield en die bepaalde wat belangrijk was. Het waren vaak de mannen. De vrouwen voor zover ze met mannen waren getrouwd. Het waren de mensen die bezittingen hadden, want die moesten aanspraak maken op die bezitting. Kon geld zijn, kon land zijn, dat soort dingen. Kinderen, voor zover zij dus kinderen waren van mannen die belangrijk waren. Ik maak het een beetje erg simpel nu, maar als je onderzoek doet, dan zie je toch gauw dat dat gebeurt. En dan is in Nederland, het is toch een heel bureaucratisch land. Ik ben ook ambtenaar geweest, ik durf het te zeggen. Wij kunnen dat goed bijhouden allemaal. En we hebben het ook nog heel centraal georganiseerd dankzij het CBG. Komt er migratie in het spel, wordt het meteen moeilijker. Het is in Duitsland al moeilijk. Maar gaan we naar voormalig Nederlands-Indië, gaan we naar Suriname, naar Curaçao, noem het op, wordt het alsmaar moeilijker. Dus daarom zijn de grote digitaliseringsprojecten ook zo relevant die nu gedaan worden. En wij zien aan de mensen die bij ons komen, dat er dus ook jongere mensen zijn die daar interesse, belangstelling voor hebben. Dus wij hebben gezegd, wij willen er zijn voor iedereen. Niet alleen voor de deftige mensen, maar voor alle mensen.
Want iedereen heeft het recht om te weten waar hij vandaan komt. En wij brengen je altijd een stap verder. En een stap verder is niet dat wij je stamboom voor je helemaal maken. Maar wij zullen ook proberen om je dat volgende stapje te brengen waar je verder kunt zoeken. Bijvoorbeeld hoe je verder kunt zoeken. Nou, en het onderste durf ik niet zo goed nog hardop te zeggen. Maar we hebben afgesproken, we doen het wel. Wij willen de beste bron van familiegeschiedenis zijn. En daar zetten we ons voor in. Je start bij het CBG. Grote kans dat je ergens anders verder gaat. Want als je Surinaamse voorouders hebt, zul je bij ons niet alles vinden. Je zult het Nationaal Archief moeten gaan. Als je mij diep in mijn hart kijkt, nog liever heb ik dat je het Nationaal Archief Suriname gaat. En dat je daar alles zult kunnen vinden, want hier is waar het hoort en hier zijn het ook moet kunnen vinden. Een stukje verder over het CBG en hoe wij aan deze positie komen. Want die positie is bijzonder, zelfs in de wereld. Dus het besluit wat genomen is in 1945 om een plek te hebben waar alles voor familiegeschiedenis op één punt bij elkaar kwam, is heel belangrijk geweest. Het Nationaal Register voor Overledenen, wij noemen dat NRO afgekort, maakt het mogelijk om het overlijden van een persoon te verifiëren. Direct bij de bron. Ik denk dat het hier een beetje hetzelfde werkt als in Nederland. Bij een geboorte en een overlijden, die gaat naar de gemeente, je geeft het aan. En dan gaat het van de gemeente naar één centraal punt. En dat wordt geregeld door de basisregistratie personen. En het CBG heeft daarop een autorisatie. Dank u wel, ministerie van Binnenlandse Zaken. We krijgen dat van Binnenlandse Zaken. En daardoor zijn we altijd op de hoogte van overlijdens in Nederland. Dan gaan we niet die gegevens allemaal delen, maar mensen mogen wel bij ons het overlijden verifiëren. Ik neem een slokje en dan kunt u ondertussen kijken naar mijn beide grootmoeders. Wat u ziet is een persoonskaart. Dat systeem heeft tot 1994 gewerkt. Inmiddels is er een digitale variant daarvan. Maar voor iedereen die werd geboren in Nederland, werd zo'n kaart aangemaakt vanaf 1939. En de linker, dat is mijn grootmoeder Kootje, Rosalia van Heel. En we zien hier haar geboorte, haar ouders, de beide ouders, haar woonadres, historische woonadres en wanneer ze is overleden in Vlaardingen. En als je begint met het opvragen van een persoonskaart, wat veel mensen doen dus, die bij het CBG dat opvragen, dan heb je eigenlijk je ground truth te pakken. Dan weet je dat je met deze persoon verder gaat en met deze gegevens. Wat leuk is daarnaast, is de kaart van mijn andere grootmoeder, ze is Vicky. En kunt u dat enigszins lezen? Ik weet niet of ik dit durf, ja. Zij is de dochter van Raden Anjan Kaspia. Die de Indische familiegeschiedenis kent, die weet, wij zijn allemaal Javaanse prinses. U weet dat toch? Eigenlijk. Nou was ze heel veel adel op Java, hè? Dat moet ik er wel bij zeggen. Maar goed, zij was Raden Anjan Kaspia, meer weten wij niet. En dit is eigenlijk gewoon een adellijke titel met een naam. Dat is geen achternaam waarop je verder kunt zoeken. Dus dat is moeilijk. En haar vader was Karel Frederik. En het was een fatsoenlijke vent, want hij had het kind wel erkend, ook al was hij niet met de moeder getrouwd. Het was in Indië in de kolonialiteit heel gebruikelijk eigenlijk. En we zien haar overleden te Alphen aan de Rijn. Dus zij is van Nederlands-Indië op een zeker moment, net als 350.000, met name Indische Nederlanders, na de onafhankelijkheid weggegaan en in Nederland overleden. Nu is ze in Nederland overleden, bestaat er van haar ook een persoonskaart. Wij hebben in ons depot in Den Haag, mocht u ooit in de buurt zijn, kom eens kijken, 6 miljoen van deze kaarten staan. Die zijn nu allemaal gedigitaliseerd en hebben dus in een elektronische database. Het NRO bestaat dus uit persoonskaarten, persoonslijsten en onze autorisatie op de basisregistratie personen. En dat geeft dus over de hele bevolking van Nederland, althans ja, de mensen die ingezeten in Nederland waren, een overzicht. En dan hebben we een aantal collecties. En wat u hier ziet, dit kaartje, dit is een witprentje. Kent u het witprentje? Ja. Katholieke families hier? Ja. Het is met name een katholiek gebruik om witprentje nadat iemand was overleden in de parochie, in de kerk, op de stoelen te leggen, uit te delen. Daar hadden we er op een gegeven moment 4,5 miljoen van. Dat was een beetje veel ook. En ik laat ze hier zien, omdat wij dit niet zelf hebben gedigitaliseerd. Dit is natuurlijk een particuliere collectie, geen overheidstaak. En wat doe je dan? Nu weet ik niet of u wel eens op de website van Family Search komt. Gebruikt u die? Ja. De mensen, de onderzoekers? Ja. Nou, zij zijn van de Mormonen. Ze noemen zichzelf tegenwoordig liever de Church of Jesus Christ of the Latter-day Saints.
En zij geloven dat je je stamboom moet maken, zodat je met je voorouders verenigd wordt in het hiernamaals. Dat is voor hen een dogma, een geloofsartikel. En over de hele wereld heen werken ze daaraan. Dat doen ze al een lange tijd. En ze zijn begonnen met microfiches maken al, misschien 100 jaar geleden. Eerst fotootjes, microfiches overschrijven en nu hebben ze een enorm apparaat, digitaliseringsapparaat. En wij werken als CPG al heel lang met Family Research samen. En ik vertel het toch wat uitgebreider, omdat ik weet dat sommige mensen dat wel eens een beetje ingewikkeld vinden. Want het is gewoon een kerk, maar je krijgt dus kopieën van alle data. En zij, omdat dit hun geloof is, werken daar heel hard aan. Dus zij sturen vrijwilligers van henzelf, of zij huren mensen in en die komen scannen. Die komen indexeren, die komen metadateren en die scannen zo zo'n hele collectie. Dus met hulp van Family Research hebben wij deze kunnen doen. Dit zouden we natuurlijk niet doen met het Nationaal Register voor Overledenen, maar dit kunnen we wel doen met een particuliere collectie. En hij is nu klaar, er is 3 jaar aan gewerkt. En ik hoop hem binnenkort dat we hem online kunnen zetten. Dan kan iedereen daar doorheen zoeken. En hier rechts staat dus eigenlijk een rijtje van de particuliere of de eigen collectie van het CPG die wij beheren. En via onze website tonen. Nog vermeldenswaard misschien zijn de oorlogsbronnen. Dit speelt in Nederland op dit moment enorm. Dat mensen eigenlijk ook de Tweede Wereldoorlog en de positie van hun familie onder ogen willen komen. En dat is in erg veel families natuurlijk niet zo fraai. Wij willen allemaal graag afstammen van helden. Na de oorlog willen we graag allemaal ons open en verzet waren, ja toch? Ja, we zouden allemaal wel zo dapper willen zijn. Maar de werkelijkheid is natuurlijk dat het heel vaak niet zo fraai was. Want heel veel mensen zijn niet zo moedig. Sommige mensen zijn misschien, we hebben slechte dingen gedaan. Maar het speelt enorm in Nederland op dit moment door digitalisering dat mensen op zoek gaan naar hun oorlogsverleden in hun familie. Ik sprak net iemand die zei, dan heb je alleen de kale data nog maar. Nou, dit is nu typisch zoiets. Dan ga je brieven lezen. Dan ga je zien waar de mensen allemaal van hot naar her zijn gesleept. En dan krijgt de stamboom eigenlijk het gebladerte. Dan ga je echt de verhalen vertellen. Want vaak is natuurlijk de stamboom gewoon de kapstok waar de verhalen aan hangen. Ja. Nou, dit is een erg drukke, dat hoeft u niet te onthouden allemaal. Maar dit zijn eigenlijk de logo's van de organisaties waarmee het CPG samenwerkt op de website Wie was wie. Nou, Wie was wie, de naam zegt het al, gaat natuurlijk over mensen die niet meer in leven zijn. Wie was wie. En het is een zogeheten aggregatieplatform. Ik zie met een beetje verdriet nog niet NAS hierbij staan, maar je weet niet wat nog niet is, zou kunnen komen. Het is eigenlijk heel Nederlands op dit moment nog. Maar wat deze website doet, is eigenlijk als je moet gaan zoeken, dan ga je hierheen, dan ga je hier de gegevens invullen. Wat je nodig hebt natuurlijk is altijd een voornaam, een achternaam en dan geboorteplaats of de plaats waar iemand is overleden en de data daarbij. En dan gaat hij zoeken in deze 55 instellingen waar er bronnen zijn over die persoon. Dat scheelt enorm veel tijd. Ik zei net in Duitsland, daar zijn ze zover niet. In Duitsland komt het gewoon voor dat je met je auto naar gemeentehuizen moet gaan rijden om daar te zoeken. Dus dat is heel mooi dat we dit hebben. En wij zijn altijd bezig om te kijken of wij meer organisaties kunnen aansluiten op Wie was wie. NIMH is nieuw voor ons bijvoorbeeld. Het Nederlands Instituut voor Militaire Historie, die hadden we niet. Die zijn dit jaar bijgekomen. En je gaat dus niet de data geven aan Wie was wie, je gaat ze als organisatie houden. De traffic gaat naar je eigen website. En wij helpen alleen maar om het zeg maar vindbaar te maken. En we hebben gewerkt aan een nieuw kennismodel, wordt het een beetje technisch. Wij noemen het Persons in Context. Als hier mensen uit het archiefwezen zijn, zullen ze het misschien een beetje herkennen. Maar wat het doet is, het gaat dan eigenlijk een hele persoon, historische persoon, reconstrueren. Dus ik voer in Audrey Hofwijks en ik krijg alle documenten bij deze organisaties waar deze persoon, deze unieke persoon in voorkomt. Dan ga je van een persoonsvermelding naar een persoonsreconstructie. Dit is bijna klaar. En onze genealogische onderzoekers vinden dat erg jammer. Want die zeggen, nu gaat de hele lol. De hele lol van het stamboomonderzoek gaat weg. Nou, dat zal denk ik zo'n vaart niet lopen. Want er blijft altijd te zoeken natuurlijk. En wat je ervoor terugkrijgt is enorm. Want niet iedereen is natuurlijk een geduldige onderzoeker. Het is best moeilijk om te weten hoe archieven in elkaar steken. En op deze manier
kan eigenlijk iedereen die kan zoeken met Google, om het zo maar te zeggen, zou ook hier veel meer elementen uit de familiegeschiedenis, de eigen familiegeschiedenis moeten kunnen terugvinden. En ik sta hier wat langer bij stil, niet omdat het alleen maar op een project waar we echt trots op zijn, maar ook omdat dit zo goed illustreert hoe cruciaal het is dat wij heel veel data kunnen toeleiden via Wie Was Wie. Want hoe groot de teleurstelling als je invoert Helene Opatja, je krijgt 0 hits. En dat gebeurt natuurlijk. Hè? Er zijn nog namen die niet worden gevonden. Nou, ik zei het al, wij krijgen subsidie, maar we moeten ook geld verdienen. Daar gaat dit plaatje over. Wij doen genealogisch onderzoek in opdracht. We doen het niet voor particulieren, dus u moet het wel zelf doen. Als u bij het CBG komt, zullen we u altijd een stap verder helpen, maar we maken niet de hele stamboom. We doen dat wel voor een televisieprogramma. Ik weet niet of u het ooit heeft gezien, Verborgen Verleden. Dat is een beetje populair programma. Daar maken we al de basis voor. Dus zij doen zelf de leuke dingetjes met de belangrijke mensen, veel reportage, maar dat doen zij, de redactie. Maar wij zorgen dat zij precies weten, die persoon. Sorry. Dat u water? Nee. Dat je ook met de juiste persoon te maken heeft en de juiste voorouders. Want als u onderzoek doet, dan weet u misschien wel, op MyHeritage kan dit gebeuren, bij Ancestry kan dit gebeuren, bekende websites, dat je bij opa al de verkeerde afslag neemt. En dat is natuurlijk wel super jammer, dat je gewoon 5 jaar onderzoek aan het doen bent naar de verkeerde opa en alles wat ervoor komt ook eigenlijk niet klopt. Dus het is heel belangrijk op die eerste, je moet het ook documenteren, dat zeg ik vooral voor de beginners. Sommige mensen zijn jaren bezig, had ik maar toen opgeschreven welke bron ik toen heb gebruikt in de eerste instantie. Want als je dat niet meer kunt terughalen, kan je het ook niet meer checken. En dan wordt het wel jammer. Dus wij hebben een paar onderzoekers in het ministerie heel goed in zijn. En die doen dat voor televisieprogramma's, maar veel vaker nog voor erfgenamen. Want u zult het niet geloven hoeveel mensen er komen te overlijden, dat er gewoon geen goed testament is. En dat een notaris niet kan achterhalen wie de rechthebbenden zijn. Bij Nederland hebben we daar het Rijksvastgoedbedrijf voor. En die moeten dat dus uitzoeken. Als het voordat het vervalt aan de staat, zou voor uw Suriname ook nog interessant zijn. Als je dus de voorouders niet kunt vinden, of de rechthebbenden, dan vervalt het aan de staat. Dus er moet altijd een onderzoek worden gedaan om vast te stellen of er nog mensen in leven zijn die aanspraak kunnen maken op een erfenis. Dit is day-to-day business van de onderzoekers bij het CBG. Dat doen ze heel veel. In andere landen is het soms ook wel helemaal iets particuliers, dat je dan een advocaat hebt of zo die daar mee bezig gaan. Dat is erfgenamenonderzoek, onderzoek voor media en tegenwoordig ook soms wel het opsporen van onbekende daders en slachtoffers. Dus dan hebben we het over forensisch onderzoek. Dat doen we samen. Wij doen niet het DNA-deel, zeg maar. Daar hebben wij ook weer een NFI voor organisatie. Maar we doen het stamboomdeel. Dit is een van mijn favoriete plaatjes, want nu gaat het over het publieksbereik. Nou, daar doen we heel veel voor. We hebben niet een kantoor waar we veel kunnen ontvangen, zoals hier. Dus we gaan vaak wel erop uit. En u ziet een paar dingen hier. Het plaatje linksboven is wat we explainer video noemen. Dus dan maken we een korte video waarin 1 onderwerp wordt uitgelegd. En dan kunnen mensen, vooral jonge mensen, vinden dat toch interessant. Op YouTube kijken hoe ze het moeten doen. De foto in het midden was de viering van ons 80-jarig jubileum. Dit is een stukje van de typische genealoog, zoals ze in de zaal zaten eigenlijk. De heer op leeftijd. Het was wel een warme dag, is die dan te zien? En dat is heel grappig, ze hebben allemaal een batik aan, maar het lijkt me helemaal niet zo Indische mensen eigenlijk. Maar, en rechts ziet u eigenlijk dat we een talkshow aan het streamen zijn. Dit zijn we net mee begonnen hoor. En dit is waar ik stiekem ook hier al over heb gesproken hoe mooi het zou zijn als we bijvoorbeeld hier een camera, daar een camera, dat we met elkaar zouden kunnen praten, dat mensen samen zouden kunnen onderzoeken en interactief kunnen uitwisselen. Voor ons is het nog heel pril, maar we willen het graag zelf kunnen doen, want als je steeds een bedrijf laat komen is het heel duur. Dus we hebben nu een medewerker die dit zelf kan doen. Middenonder, dat noemen wij de genealogische helpdesk. Dit was op 15 augustus 1945, van de mensen uit Den Haag, die weten misschien het Spuittheater. Dat was programmering en dan mocht je ook daarheen komen en dan werd je geholpen met je stamboom. En hier is Radio 1 is erbij. En dit moment is een heel bijzonder moment. Want er kwam een mevrouw en die geloofde er nooit wat van dat ze nog iets zou kunnen vinden. En we hebben een collectie in beheer waar wij heel zuinig en trots op zijn. Indisch oud paspoortarchief. En dat bevat de kaart van alle mensen die Nederlands-Indië gingen verlaten. De republiek zou je kunnen zeggen, na de onafhankelijkheid en naar Nederland kwamen. Want de velen hadden geen reisdocument. En we vonden eigenlijk in 10 minuutjes
het reisdocument waar zij zelf als kleine meisje op staat met haar moeder. Die moeder is al lang overleden natuurlijk. Het is een hele mooie collectie. Ja. En hier ziet u burgemeester Sibran van Haarsma-Buma. Hij is burgemeester van Leeuwarden, maar was ook in de landelijke politiek heel actief. Maar hier was hij juryvoorzitter bij de verkiezing familiehistoricus van het jaar. En de jonge man die we daar zien, die had de aanmoedigingsprijs gewonnen. En die had de onbekende vader van zijn buurvrouw in de Jordaan gevonden. Dat was een schande in de familie, niemand sprak daarover. Maar het was wel een beetje gek dat het kind zo gekleurd was. Want die vrouw, dat was een Jordaanese vrouw met blond haar. Het was een groot mysterie. En hij heeft een familiehistorisch onderzoek gedaan. En het kindje, het bleek een vader te hebben, die was een zwarte man, een jazztrompetist. Die een bepaalde periode in Amsterdam was geweest. En zij vond hem heel leuk, denk ik. Dus hij heeft het kindje gekregen en de man is gegaan. Maar zo kun je ook in de archieven natuurlijk hele mooie verhalen vinden. We gaan het dit jaar weer doen. Nog zo'n idee van hoe cool zou het zijn als het niet alleen een Nederlandse inzending zou komen, maar ook een inzending uit Suriname. En dan gaat het over een voorbeeldig genealogisch onderzoek met goede bronvermeldingen. Dat zou kunnen meedingen naar de prijs. Ik zo'n hoop die ik heb. Nou, dan komen we nu bij de pagina Vrienden en Verenigingen. We hebben een blad die we uitgeven, Gen Magazine. Als je daar abonnee van bent, dan ben je ook vriend. Die heeft een oplage van 14.000, dus die heeft best een grote verspreiding. Maar ik laat het vooral zien omdat wij met 3 genealogische verenigingen veel samenwerken. De Schotse Brigade, daar duiden dan de kousen daaronder op, is niet zo groot hoor. Maar dat zijn een paar hele enthousiaste, fanatieke onderzoekers met Schotse voorouders in Nederland. De middelste die kent u misschien wel, allesurinamers.org. Kent u die website? Ja. Nou, dat is dus natuurlijk de website van de Stichting Surinaamse Genealogie. Die heel veel bronnen via deze website ontsluit en ook heel veel kennis. En die ook hier een afdeling hebben in Paramaribo? Een vertegenwoordiging. En zij komen 1 keer in de maand op vrijdag bij ons in het CBG voor de Surinaamse Vriendenvrijdag. En dan gaan ze echt elkaar gewoon helpen, daar komt het op neer. Elkaar helpen om te kijken waar in de stamboom er iets onvindbaar is. Ze hebben hele ervaren onderzoekers. En ik zei het eerder al, de kennis is niet altijd alleen op de universiteit, zelfs niet alleen in de archieven. Het is ook bij de communities zelf. De mensen zelf die hun tips uitwisselen, hun onderzoekservaring delen en elkaar zo verder kunnen helpen. En daarboven is de IGV, dat is de Indische Genealogische Vereniging. Ik moet eerlijk zeggen, die zijn wel het meest luid van allemaal. Als die komen, dan kun je eigenlijk zelf als medewerker niet meer werken. Dan zijn ze zo druk met elkaar bezig. Maar het zijn hele mooie middagen en mooie communities die elkaar op die manier verder helpen. En een van de dingen, denk ik, wat deze tijd brengt, is ook de diaspora, waar ik eerder over sprak. Hier in Suriname is er kennis die eigenlijk de Surinamers in Nederland zouden willen kennen en andersom ook wel, die uitwisseling. Dat zou heel mooi zijn en dit geldt voor Indië precies hetzelfde. En dit is een plaatje van de IGV vrijdag, dus deze mensen zijn samen bezig hun stambanden uit te zoeken. Nou, dan kom ik op familiegeschiedenis en migratie. Dat is eigenlijk de meest recente en enorme ambitie van het CBG, om daar nou eens een goede push aan te geven. En daar zit een heel stuk in wat echt gewoon digitaliseren is, bronnen is. En waar, nou, het kwam al vaker te sprake vandaag, het Nationaal Archief in Nederland een belangrijke speler is. Maar dan gaat het ook weer over het ontsluiten en het samen doen. Hier heb ik een familiekiekje als voorbeeld genomen. En mijn verhaal hierbij is eigenlijk dat genealogie en familiegeschiedenis gaat natuurlijk per definitie over grenzen heen. Landsgrenzen zoals wij die kennen zijn veranderlijk. Die zijn niet altijd zo geweest, die kunnen weer veranderen. Maar verwantschap is universeel, is van alle tijden en zal ook altijd blijven. En dat kan gaan over regio's, het kan zelfs continenten overstijgen. En u ziet hier deze hele knappe jongen, dit was mijn vader. En dit is nou zo'n voorbeeld van een paspoortaanvraag uit Nederlands-Indië. Ik zie mensen die misschien Indische roots hebben, klopt dat? In de zaal? Nee, niet? Niemand hier ooit zo'n paspoortaanvraag opgevraagd? Want er is heel veel doorgemigreerd, hè? Ook bijvoorbeeld van Nederlands-Indië naar Nederland en dan Balen in Nederland door naar ergens anders heen. En wat dit mooi laat zien, dat is, hij moest het zelf inhullen, zijn moeder zal het gedaan hebben.
En ook zo'n voorbeeld dat ik denk dat ambtenaren daar dus tijd voor hadden in deze woelige tijd. Er moest worden vastgesteld dat men aanspraak mocht maken op het Nederlanderschap. Het was natuurlijk een verhaal zoals we nu ook vluchtverhalen kennen. De mensen gingen naar Nederland en moesten nog maar bewijzen daar te mogen komen. En in deze periode, dit is van 1950 tot 1960, ging het erom dat je dus ergens Europese roots had. Dat was de hamvraag. En mijn vader heeft die verkregen via deze lijn, die door hem wordt uitgezocht tot 1876. Een militair die op de Molukken dienst heeft genomen, vele krijgsverrichtingen heeft gedaan. Dat zijn zo'n stukje van je denkt, ik weet niet zeker of ik daar dan trots op ben. In ieder geval heeft zo zijn best gedaan als militair dat hij het Nederlanderschap verkregen. En hij heeft dat natuurlijk van vader op zoon mogen doorgeven. Wat de reden is dat Karel Frederik, mijn vader, in 1953 een Nederlands paspoort kon krijgen. Er zijn er 350.000 mensen toen, het was een hele grote golf, in een aantal stadia gegaan naar Nederland gekomen. Via de familie ben je dus verwant aan de voorvader die van Kroatië naar Java, met een tussenstop Molukken naar Nederland zijn gegaan. De rechterfoto, dat is nog ingewikkelder. Hier zie je mijn dochter en haar vriend. Mijn dochter Julia, die is dus via mij verbonden met Indonesië en met Kroatië. En via haar vader ook nog met Frankrijk. De jongen daarnaast is nog moeilijker. Hij werd geboren in Paramaribo. Hij heeft via zijn moeder band met Engeland, met Indonesië, zelfs verder terug naar Jemen. En via de vaderskant neemt u Surinaamse lijn en ook Sumatra daarin zitten. Dus familiegeschiedenis is migratie, is wel mijn stelling. Vind maar een familie, want dit is helemaal niet eens zo uitzonderlijk hoor. Als ik u zou interviewen en we zouden een beetje gaan zoeken, we maken ons kwaad, zien we heel snel al 3, 4, 5 landen zomaar. Hele continenten. En dat is de missie die drijft van iedereen zou het recht moeten krijgen en moeten kunnen uitoefenen om zo'n soort verhaal over je eigen familie te kunnen vertellen. Het klinkt misschien een beetje naïef, maar ik denk wel eens, zou dat de wereldvrede nou niet een heel stuk verder helpen? Als we zouden snappen, we zijn allemaal door ontelbare draden aan elkaar verbonden. Ja, we zijn nu hier. Maar onze familie is ook ooit ergens anders geweest en we gaan ook weer ergens anders naartoe denken. Nou, en het is vanavond al langsgekomen. Ik wilde daarmee ook eindigen voor we misschien nog wat met elkaar kunnen praten. Het is een flinke opgave, maar als we de handen ineens slaan, dat geloof ik echt, dan kunnen we samenwerken aan het in stand houden en verrijken van bronnen en kennis over familiegeschiedenis, migratie en koloniale geschiedenis. En we doen dat participatief. En ik bedoel daar dus mee, we doen het samen. Niet van bovenaf naar beneden, maar we doen het met de community samen. Zij kunnen ook vertellen wat ze het hardst nodig hebben, wat ze willen weten. En dan kunnen wij, de archiefprofessionals, helpen zoeken. Waar is dat dan? En hoe krijgen we dat dan gepresenteerd, zodat iedereen dat goed kan vinden? We ontwikkelen nieuwe kennis. We delen de kennis die er is. Digitalisering, het is kostbaar, het is moeilijk, maar het moet wel gebeuren. En het moet toegankelijk worden. Dus het gaat niet aan dat we mooie spullen hebben. Het ligt ergens in een kelder te liggen. Het moet gewoon in deze tijd online vindbaar via websites. Zo zoeken de mensen tegenwoordig en al helemaal de jonge generatie die hier zo'n behoefte aan heeft. En we doen het wederkerig en we doen het in gelijkwaardigheid. Dat is een uitgangspunt. Ik denk dat we dat ook moeten honoreren met z'n allen, dat we dat samen doen. Dus ik ben dankbaar voor het bezoek aan Suriname deze week. Ik heb hoop dat we echt nog veel meer samen kunnen doen. En ik heb niet uw stamboom kunnen maken vanavond, het spijt me zeer. Maar als u iets wilt vragen of wilt opmerken, dan kan dat. Ik laat deze even staan. Wij beginnen nu eigenlijk bij het CBG-net met het onderzoeksnetwerk familiegeschiedenis en migratie, waarin we echt outreach willen doen. Dus ook echt oproepen van kom met uw vragen of kom helpen. Dit is het e-mailadres, dus daar kunt u zich toe richten. En ik zou zeggen, kom maar op. Dank u. Dankjewel.
Zo, zijn er vragen in de zaal, opmerkingen? Rosita, ik zie je zo nieuwsgierig kijken. Heb je een opmerking? Zeker een vraag. Naar Rosita. Oh, naar Rosita. Ja. Vrijwillig verplicht. Nee, het is, ik heb een paar keer geprobeerd, waaronder ook in het Nationaal Archief in Den Haag, om mijn stamboom te maken. Mijn stammoeder die komt uit India, ooit eens, ja. En daarna vind ik volgens mij nog een generatie. Daarna stopt het. In India een generatie? Nee, dus de stammoeder die uit India naar Suriname Oh, zo, ja. En daartussen kan ik niks vinden. Het is een hele puzzel. Ik heb er een paar avonden aan besteed. En toen werd ik boos, dus toen heb ik het maar aan de kant gelaten. Ja. Maar wat is uw advies om te voorkomen dat boosheid ontstaat? En om toch door te gaan met stamboomonderzoek. En als tweede, hoeveel is er van Surinamers bij CBG? Bij het CBG zeer weinig. Want eigenlijk de meeste bronnen, maar nu ga ik al hulplijnen inschakelen hier die dat veel beter weten. Wat ik heb begrepen, er is heel veel. Wij hebben het Nationaal Archief Nederland best wel veel meegedaan. Wat ik ook heb gehoord, er is nog meer dan dat wij zelf te kunnen vinden. Want het betekent, ik zei het al, je kan het scannen, je kan het hebben, maar dan kan je het nog niet vinden. Hè? Dat is ook nog weer. Dus daar zijn, voor zover ik dat weet, is nog wel wat te winnen. Dat zal stapsgewijs steeds verder gaan. Ik had iemand gesproken hier bij het archief. Danish, jij weet daar meer van, toch? Jij liet me meteen zien wat je op de website hier bij het NAS kan vinden al. Ja. Maar heb je dat allemaal geprobeerd? Hierbij, dus dat heb je allemaal gedaan. Maar ik denk dat ik gewoon een professional moet vragen om me ermee te helpen. Want ik had het liefst zelfs willen doen. Ja. Maar nee, dat doe ik niet. Wat je kan, wij gaan het dus niet maken wat wij wel doen bij het CBG, maar dat kunnen ze hier misschien ook wel en bij de SSC. Bij ons kan je service bellen, gewoon dus een telefoon of mailen met je vraag. En dan kunnen ze vaak 1 tip geven waar je weer een stap verder komt. Ja. En verder zou ik zeggen, tegen frustratie zou ik gewoon wat lekkers eten dan. Maar service@CBG, die mag je mailen. En die hebben contacten met SSG en met overal. Dus die kunnen dan kijken of ze je kunnen koppelen of aan de juiste volgende stap of aan een persoon die je kan helpen. Ja. Dank u wel. Mijn naam is Raad Bengel. Wat ik wilde weten, dit is de eerste stap in de samenwerkingsverband tussen Suriname en Nederland. Ik neem het groot. We weten dat na een bepaalde periode al het geschrevene van Suriname overheveld werd naar Nederland. Maar er is ook veel achtergebleven, maar dan op mondelinge verhalen. En dat is niet als je gaat vergelijken is er veel meer verteld, triotisch, dus bij overlevering dan geschreven Suriname. Als ik het mis heb, wens ik gelijk gecorrigeerd te worden. Hoe gaat CBG te werk gaan in Suriname om die informatie toch naar boven te halen? Gaat u huis aan huis? Gaat u mensen uitnodigen, oude mensen? Gaat u naar de districten toe? Gaat u naar het binnenland toe? Hoe gaat u dat? Dat zou toch wel mooi zijn, maar ik moet u toerist weer weg gaan dat niet doen. Maar er is natuurlijk wel al heel veel daaraan gedaan in Suriname. Er zijn personen, maar er zijn ook organisaties die hiermee bezighouden. Bijvoorbeeld één ding die mij bezighoudt, we hebben in Nederland heb je DANS, kennen jullie dat? Dat is dus ook een archief, maar speciaal voor de wetenschap. Maar daar mogen dan gewone mensen niet in. Dat vind ik dan zoiets, daar zou ik voor ons een rol zien. Dus wij gaan niet hele teams natuurlijk kunnen sturen en ik denk dat dat ook in Suriname moet gebeuren en blijven. Maar wij zien voor ons wel een rol. Wij zitten op die vierkante kilometer Den Haag waar heel veel gebeurt. Hè? Als wij ergens heen moeten gaan om te gaan praten en zeggen wij hebben begrepen dat, we hebben gehoord dat. En in Nederland heb je nu de Black Archives, dat is nog heel jong. Daar ben ik dan al op bezoek geweest. Dan wil ik weten, wat hebben zij? En hebben zij dan informatie die voor onze doelgroepen relevant is?
Dus wij zullen meer huis aan huis gaan in de zin van langs personen die kennis hebben of er al mee bezig zijn. En te kijken hoe we dat kunnen aanbieden zodat het makkelijker vindbaar wordt. Want het is veel te moeilijk eigenlijk om alles te vinden wat er al bestaat. Ja, oké. Laatste vraag. U heeft net ook al aangegeven dat een van de mensen die met geschiedenis te maken heeft, zeker, u ook onderlegd heeft. Enigszins, dat is mevrouw Caprino, ze is hier. En mijn vraag aan u, uw organisatie, is in hoeverre de kans bestaat, of als het al zo is, dat er contact is met mensen als mevrouw Caprino, meneer Wijngaarden enzovoorts. Daar ben ik nieuwsgierig. Ja. Kijk, ik zei, mij pas bescheidenheid. Hè. Ik kom pas een paar dagen hier. Dus ik heb die mensen leren kennen omdat mevrouw Sarita Jimbo en anderen mij daarop wijzen dat zij er zijn. Okay. Dus zo zie ik dat ook netjes voor me. Ik ben hier gast in Suriname. Ik vind het wel inspirerend en belangrijk. En wat ik me wel kan voorstellen, bijvoorbeeld, is wij gaan op die vierkante kilometer in Den Haag ons werk doen en we gaan kijken wat is nu belangrijk. Hè? Als we nu iets gaan doen, zullen we dan iets doen waar veel mensen plezier van hebben en wat duurzaam is. Want mensen in de archiefwereld denken altijd in duurzaam. Je kunt een project doen, het is heel leuk. Je kunt een podcast maken of een toneelstuk, maar wat natuurlijk echt heel belangrijk is, de informatie die er is, naar boven halen, kunnen publiceren en heel goed ergens kunnen bewaren waar we het voor altijd gewoon kunnen ontsluiten. Dus dat zullen wij dan doen. En ik kan me wel voorstellen, doe je een event, moet je mevrouw Caprino natuurlijk uitnodigen, want dan komen er allemaal mensen die vinden het mooi om naar haar te luisteren. Dank u wel in ieder geval. Even reageren. Ja. Dank u wel, meneer Pengel. Ik wil even reageren op uw vraag over al het vastleggen van de mondelinge verhalen. Ja. En er is nu een initiatief gaande van vertegenwoordigers van community archives, documentaire erfgoedinstellingen, die bezig zijn om die verhalen binnen hun eigen community vast te leggen. Dus dat is nu al gaande. We zien het nu nog niet, maar op de achtergrond zijn de mensen ook wel bezig, ze zijn getraind. En als Nationaal Archief kunnen we het accommoderen, maar we gaan dat niet doen. De communities kunnen hun mensen zelf. Dus dat doen zij nu. En ten aanzien van die tweede vraag over communities, er zijn nog zoveel mensen die in deze samenwerking ook van belang zijn. En tijdens onze gesprekken afgelopen maandag hebben we ook duidelijk aangegeven, Nationaal Archief, die is slechts de bemiddelaar. We willen CBG ook in contact brengen met de community zelf, want dat is belangrijk. En Helene zei het ook al, je hebt universiteiten, academische wetenschappers die onderzoek verrichten, maar daar beneden, de communities, het publiek, voor hen is het ook belangrijk dat die informatie, de data, ook beschikbaar wordt gesteld en dat ze dat ook makkelijk kunnen vinden en ook gebruiken voor hunzelf. Dus er zijn nog wel, we moeten nog discussies voeren en natuurlijk ook wel met die community samen bekijken hoe we vorm kunnen geven aan deze samenwerking. We zijn slechts de organisatie die Helene hier naartoe heeft gebracht en waarmee we de MOU samen gaan sluiten. Maar in het uitvoeringsdocument kunnen we nog heel veel doen, samen met de gemeenschappen. Duidelijk. Dank u wel. Dankjewel. Ik ben Hilde Deus. Ik had 2 vragen van dingen die niet helemaal duidelijk waren. U had het over 6 miljoen persoonskaarten in Nederland. Maar dan moeten er toch veel meer zijn, of gaat het tot een bepaalde periode? We hadden eerst een systeem van gezinskaarten, daarna kwamen persoonskaarten. En dat systeem van de kaart heeft bestaan van 1939 tot 1994. In 1994 is het overgegaan naar het systeem van de persoonslijst. Iets minder mooi en spannend om naar te kijken. Er zit ook iets minder informatie op, maar het gaat alsmaar door. Alleen het kaartensysteem is dus afgesloten. Ja, oké, dank u wel. Dan is dat duidelijk. En u had het over het tijdschrift. Is dat ook zo in te zien of moet je een abonnement afsluiten? Want dat is
vaak een hinderpaal voor mensen in Suriname, dat het veel geld kost. Ja. Gen is een betaald abonnement, dat klopt. Behalve dan waar ik een plaatje van liet zien, die is in het Nederlands en het Engels gratis te bekijken. Er is wel een nieuwsbrief waar heel veel informatie in staat, dat is gratis. En dat kunt u gewoon aanmelden op de nieuwsbrief. En die komt dan 6 keer per jaar. Oké. Mag ik nog een opmerking maken naar meneer Pengel toe? Ik ben getrouwd met Neus en er gingen heel veel verhalen rond over de familie Neus. Dus ik wil ook wel waarschuwen dat mensen vaak in familieonderzoek bepaalde ideeën hebben in hun hoofd door de verhalen, de orale verhalen die ze gehoord hebben. En er werd altijd gezegd dat ze uit het park kwamen, wat dus uiteindelijk helemaal niet bleek te kloppen. En in eerste instantie heb ik ze teruggeleid naar Zorgvliet in de Kommerwijnen, maar nog verder onderzoek, toen bleken ze uit Nieuw-Amsterdam te komen. Dus je kunt voor heel verrassende dingen komen te staan. En je hebt zoveel voormoeders, hè. Het zijn er heel veel uiteindelijk dus. En die moeten allemaal onderzocht worden. Dus ik wens u veel succes. Maar dus niet altijd afgaan op de orale verhalen, want heel vaak, en dan zijn mensen soms teleurgesteld, want dan klopt het niet. Ja. Mag ik gediscussieerd worden? Ja, voor mij mag het wel, maar ik zou nog een vraag ook. Maar... Oh, oké. Wie is je vader, wie is je moeder? Wie is je opa, wie is je oma? Dat is wat u zei. De echt oude families in Suriname, en dan bedoel ik de families die hier al voor 1863 woonden, die hebben natuurlijk te maken met de gevolgen van slavernij. Het huwelijk was verboden voor zwarte mensen. Ouder en kind, moeder en kind konden zo uit elkaar worden gehaald omdat ze werden verkocht. Vaders konden ook. Dus het gezinsverband was iets moeilijks. En voor zover ik weet, is in Suriname dus niet vergelijkbaar als met de westerse wereld een bevolkingsarchief waar je heel makkelijk allerlei dingen kunt vinden. Dus ik vraag me af in hoeverre je, als je dat niet meeneemt, enorme verwachtingen wekt, terwijl je voor sommige mensen alleen maar langs de lijn van de moeder kan teruggaan. Dus dat je die vader nooit zal vinden, of die voorvader. Wow. En ik snap het. je krijgt dus dan kan je frustratie krijgen als je de verwachtingen niet managt. Ergens loop je vast, en het is waar dat in Nederland alles heel goed is bijgehouden voor zover het betreft een nuclear family, dus vader, moeder, kindjes. Als dat daar buiten loopt is ook al moeilijker. Voor Suriname, ik ben daar helemaal niet expert in, maar ik begrijp wat je zegt. Ik gaf het voorbeeld van Indonesië, Indië, waar het concubinaat zo breed verspreid was. Ik zou de naam van mijn overgrootmoeder, waar die was geboren, denk ik eerder hebben gevonden in het doopregister van Surabaya dan ergens anders. En dus particuliere archieven zijn soms een uitkomst. Want daarin worden zaken vermeld die de overheid niet bijhoudt. Ik gaf een kleine voorbeeldje van de witprentjes. Het levenloos geboren kind is voor de langste tijd in Nederland nergens geregistreerd, maar zou je wel de naam 1 keer kunnen zien op een witprentje. Dat is voor mij het cruciale van deze bron. Dus dan is het bits and pieces op andere documenten en nog steeds ergens ga je teleurgesteld raken, want ergens stopt dat. En inderdaad, voor sommige bevolkingsgroepen gaat dat eerder dan voor anderen. Maar als je alleen maar je richt op de overheidsarchieven, dan sowieso ga je hele grote groepen ontzettend slecht kunnen bedienen. Omdat die werden niet bijgehouden, omdat ze misschien niet gezien werden, niet eens als een persoon. Of niet gezien werden als de moeite waard om op te schrijven. Maar hoe gaat bijvoorbeeld mevrouw Chifu hiermee om in Suriname? En wat is uw naam? Zonder reden, heb ik dat niet gezegd? Nee. Ik ging er voetstoots vanuit dat iedereen weet. Dat ik uit de zaal niet. Zal ik deze gaan doen, Anita? Ja, Ron, dankjewel. Inderdaad, niet alles is te vinden in de archieven. En we moeten ook heel voorzichtig zijn. Ik weet niet of mevrouw Capino nog in de zaal is. Ja. En zij waarschuwt altijd ervoor dat je voor teleurstellingen komt te staan, want
verhalen komen naar buiten die men eigenlijk ook niet bekend wil laten worden. Het zijn verschillende uitersten. En genealogisch onderzoek is ook wel geduld werk. Je kan, en mevrouw Elvira Sandi kan dat beamen. Je zit urenlang in de studiezaal, dagenlang, je vindt niets, je wordt boos. En Rosita kan dat beamen. Maar na 2 maanden kom je terug, je zoekt weer in diezelfde bronnen of andere bronnen. En je vindt precies die informatie, of misschien andere informatie, waar je niet op zoek bent, maar wat je ook wel nodig hebt. Dus er zijn verschillende ingangen. Je kan dus bijvoorbeeld burgerlijke stamregisters gebruiken, maar je kan ook wel andere bronnen voor de inlandse bevolking, gouvernementssecretarie en de dames en heren van de studiezaal hier kunnen dat ook wel beamen. Niet focussen slechts op de archieven van de burgerlijke stand, er zijn ook nog andere bronnen. En natuurlijk, oral history, het is ook wel subjectief, maar zo zijn de archieven ook wel. Ze moeten elkaar aanvullen. Absoluut. Ja. Dus er is kans dat ik weet van welke mannelijke slaaf ik afstam? Misschien wel. Niet opgeven. Dat ging heel mooi. Nee, Ja, dus niet dat is wat opgeven. Ja. dat die En administratie we bestaat niet, toch? Nee, maar we hebben ook nog een andere mevrouw hier in de zaal. Ik kijk nu naar haar. Tanja Vonkel. Zij heeft ook onderzoek gedaan naar afstammelingen van de Marons en hoe moeilijk dat is om ook wel genealogisch onderzoek te doen bij de Marons. Ze heeft ook nog een presentatie gehouden voor SSG. Dus er zijn personen hier in de zaal die kennis hebben over de Marons, de Javanen, de tot slaafgemaakte Hindoestaan. Ik zei het al, zijn heel divers. Maar er is wel kennis hier in Suriname beschikbaar. En als we dat kunnen verbinden met Nederland, dan zou het dus ook nog mooier zijn. We kunnen kennis bundelen. Kijk, daar komen we. Ik ben Dino wil reageren. Ja, goedenavond. Mijn naam is Dino. Ik wil even reageren op de titel van. Bedankt voor van uw leiding. Maar u hebt een punt achter uw aankondiging gezet. Misschien zou er een komma moeten staan. Ja, serieus. Ja. En laat me zeggen dat ik inderdaad vaker opmerkingen heb gemaakt met betrekking tot onderzoek naar familiegeschiedenis. En dan begin ik te zeggen, ik ben geen therapeut. Ik ben geen therapeut. Omdat je op sommige momenten met de mensen die je begeleidt of die je een beetje met ervaring uitwisselt, op zaken stuit waarvan je zegt, hierop heb ik geen antwoord. Je moet terug naar de familie. En in Suriname kan het inderdaad zijn dat je teruggaat naar de familie en je komt tot de ontdekking dat jouw voorouder, zoals u even zo hebben aangeduid, fout zat. Wat dan? Ik ben dan de begeleider van het onderzoek of ik geef adviezen. En dan is er een emotionele uitbarsting waarop ik geen antwoord kan geven. Ziet u? Dus de mensen die ermee bezig zijn, zouden zich emotioneel heel diepgaand moeten voorbereiden en met alles en dan op alles rekening moeten houden. Want als je op een overlijdensakte, ik geef even als voorbeeld, alleen de naam van de directeur van een bejaarde instelling tegenkomt en geen naam van enige ouder, en je had in het begin gedacht dat die persoon een voortrekkersrol had in de familie en die sterft in een instelling waar er ook mensen terecht zijn gekomen die uit balans waren. Als u begrijpt wat ik bedoel. Nou, dat is een hele teleurstelling. Ja, en het kan, als je dat eventueel doorgeeft aan de rest van je familie, soms leiden tot heftige discussies en ruzies. En u hebt ook genoemd van waarom gaat men op zoek naar de familiegeschiedenis? Wanneer wordt je eigenlijk familie, wanneer de erfenis verdeeld moet worden? Ja, en je komt tot de ontdekking dat je oorspronkelijk had gezegd dat het behoort tot die lijn, maar je bent op een ander spoor gezet en het blijkt niet zo te zijn. Dus ik heb altijd gepleit voor
enige voorzichtigheid. En meneer heeft het daarnet aangegeven, het is niet dezelfde situatie als in Europa, waar het is vader, moeder en kind. Men kent geen verklaring in Nederland voor wat wij noemen kweekjes of aangenomen kinderen. Terwijl die behoren tot de familie. Ja. En hoe ga je ze plaatsen in de stamboom? Ziet u? Dus helemaal akkoord, het wetenschappelijk onderzoek, helemaal akkoord. Maar graag gezien dat mensen, vooral in Suriname, die ermee bezig gaan zijn en ermee bezig zijn al, zich emotioneel heel goed voorbereiden. Dat wilde ik zeggen. Dank u wel. Dat van de comma vind ik een ontzettend goede suggestie. En het andere wat u zegt ook over de begeleiding, wij zijn ook geen therapeuten. Een aantal mensen kennen Cornelie Spier toch wel? Zij is daar heel ver in. Zij zeggen, wij kunnen iemand wel verwijzen of zo, maar ik ga ze niet geven. Ik kan dat erbij zeggen, wij zijn daar niet voor. Ik heb wel van iemand die wel therapeut was, een keer iets moois gehoord waardoor ik dacht, ja, misschien moet je het oog onder ogen zien, hè, de moeilijke familiegeschiedenis. Die zei, een trauma is wel de pijn kennen, maar niet het verhaal wat erbij hoort. Zo kan je dat soms misschien ook zien. Als het niet verteld wordt, maar je voelt natuurlijk wel, er is iets. Ja, het is ook een persoonlijke keuze, je kunt het recht hebben, maar ik vind niet, je hebt niet de plicht om je familiegeschiedenis te kennen. Als je zegt, ik liever niet tot hier, dan is dat ook te respecteren. Ja. Sorry hoor. Maar het kennen van familiegeschiedenis kan ook je ogen openen. Bijvoorbeeld, ik had een oom die heel getraumatiseerd was. En we wisten wel iets van zijn geschiedenis, maar niet alles. Toen gingen die oorlogsarchieven open. En toen zagen wij wat hij in de oorlog heeft meegemaakt. En toen konden we alles plaatsen. We konden de reacties van de kinderen plaatsen, we konden de reacties van zijn vrouw plaatsen, alles werd helder. Dus dat kan er ook zijn. En dan maak ik het nog ingewikkelder. Familiegeschiedenis is eigenlijk een juridisch verhaal vaak, hè? Terwijl op heel veel plaatsen in de wereld, ik denk hier ook misschien wel, is het huishouden eigenlijk heel belangrijk. Dus dat zijn de mensen die op één plek wonen, de mensen die de tante noemen, oom noemen, maar die misschien helemaal genetisch niet aan ons verwant zijn, de groot. Of wat we de chosen family noemen. Mijn kinderen van een andere generatie zeggen, my people, hoe zeg je dat? De mensen die zich gekozen hebben om mee te zijn. En dat hoeft niet een juridisch verwantschap te zijn. De bonuskinderen, de stiefvader, verzin het allemaal maar. Dat geeft eigenlijk de stamboom geen antwoord op. Maar ik heb wel eens gehoord, begrepen, ook op school als ze dat doen, mogen de kinderen die mensen dit wel intekenen. Hè? Want het is natuurlijk wel, als je een belangrijk persoon in je leven hebt, maar die is misschien formeel geen familie, maar hij is belangrijk voor jou, je zou natuurlijk zelf kunnen kiezen om die een titel en een plek in je stamboom te geven. Ik vermoed en ik hoop ook dat we dat in de toekomst meer gaan zien, omdat je allerlei andere verbanden krijgt. Ja, ik ben Truus Kleine, ik doe een master geschiedenis en doe onderzoek naar de demografie van de Bovenlandse Indiërs. Ja? En ik stuit dan op microfoon en wat nee, dichter bij je mond. Ik stuit op Europese privacywetgeving dat van levende mensen mag je eigenlijk weinig vermelden. En van mensen die overleden zijn, geen medische zaken, geen strafrechtelijke zaken enzovoort. Hoe zit dat bij jullie? Hoe gaat u daarmee op? Ja, wij volgen de wet. Dus inderdaad, bijzondere persoonsgegevens niet, die delen we ook niet. Dus het is, die kaarten die ik zie, lakken wij die weg. En daar hoort bij overlijdensoorzaak bijvoorbeeld. Ja. Maar hoe regelen jullie dat met de toegankelijkheid? Want mensen vragen toegang tot die persoonskaart. Ja, en dan krijgen ze zo'n gelakt exemplaar terug. Dus dus dat is religie, dat is doodsoorzaak, de schouwarts. Die zaken die moeten wij weglakken. En hoe gaat het dan bijvoorbeeld bij verborgen verleden? Ook van die uitzending met Sibran Buma, heel erg leuk. Ja, heel leuk hè? Maar dat was niet allemaal fris. Nee. Weg tot idee. Ja, dus wij leveren die kadergegevens die we mogen leveren. Het heeft meer met het archief, het heeft meer met de AVG te maken inderdaad, en daar houden we ons aan. Je kunt natuurlijk wel allerlei andere openbare bronnen, en dat doen ze ook bij verborgen verleden.
Simon van Haak van Buur, maar toevallig is zelf nogal een genealoog die onderzoekt graag en goed. Dus die is in het archief gekomen, die heeft zelf in het CBR-archief en in zijn geval was het ook inderdaad de minder prettige kant. Hij heeft gebruikt politiekwartierstaten, nou dat zijn hele beladen bronnen, maar die kunnen ze niet dus publiceren. Als het overleden personen betreft, en het zijn geen bijzondere persoonsgegevens, waar je daar nog een mooi verhaal van maken hoor. Maar wij hanteren wel op die wetgeving. Ja. Ja, bedankt voor de inleiding, zeer verhelderend. Een vraag. U wees op een van de slides een website van Schotland. Is dat makkelijk te beladen? Want heel wat Suriname, althans bij mij, in mijn stamboom komt Schots bloed voor. Maar om dat te onderzoeken hier vanuit Suriname is erg moeilijk. Ik vermoed niet eens dat ze een goede website hebben. Ze zijn weer een club die bij elkaar komen. Ze doen wel veel onderzoek. En u zou ook in dit geval een mailtje kunnen naar service@cbg.nl en een vraag voor de Schotse brigade. Dan kunnen we die vraag naar hen doorleiden. Website weet ik niet van. Het is geen website dat u... Ik dacht niet dat het een website was. Wij kennen gewoon personen die samen onderzoek doen. Dus wij kunnen u dan wel in contact brengen met die personen. Misschien dat die wel bronnen kunnen vinden. Oké, dank u wel. Ja, mijn naam is Angela Pelging. Ik wil reageren op wat die mevrouw, ik ben haar naam even vergeten, maar die wil je gaan die las. Ja. Heb ik goed begrepen dat u onderzoek doet naar inheemse? Ja, nou ben ik benieuwd wat u daar dan van vindt. Want of wat u als informatie vindt van hun stamboom en waar ze vandaan komen. Ik ben zelf ook inheems, deels inheems, en ik weet dat ik daar niet verder kom. Dat is een lang verhaal. Het is een lang verhaal. Ik heb mijn bacheloronderzoek ging over de eerste reis van de Bahianen naar Paramaribo. Daar is ook een boekje over verschenen voor de kinderen in het dorp waar ik onderzoek gedaan heb, in Albertina. Dus dat is een kinderboekje. Dat is helaas uitverkocht. Er komt geen tweede terug van, maar wellicht komt het online. En nu ben ik dus volop bezig, dat staat eigenlijk aan het begin, met de demografie, want in de jaren 40 en 50 is daar een enorme sterfte geweest. En ik wil kijken hoe groot die sterfte dan was, wat de mensen daar zelf over te vertellen hebben en wat de oorzaken waren. Dus ik probeer het te kwantificeren. Dus ik hou me niet bezig met de Caribe en de Arawakken, de Carina en de Rokonom eigenlijk. Met de Bahianen en de trio. En dat is al een enorme klus. Ja, want er is daar niet zoveel materiaal van. Nee, ik moet alles zoeken in primaire bronnen. Dus ik heb wel meer dan 3 avonden gezeten voordat ik boos werd. Het is altijd weer leuk. Vraag. Ja, Helene. Ik heb 2 vragen. Je hebt een aantal websites laten zien, logo's van organisaties in Nederland die nu in zo'n platform samenwerken onder Wie Was Wie. Hoe zit het nou met die rechten van die data? Hoe zal ik het zeggen? Wie is de eigenaar daarvan? Zij zijn allemaal zelf de eigenaar. Dus het staat ook niet op ons platform, zeg maar alleen de reconstructies tonen wij. En als je de scans, dus wij laten de thumbnail zien, maar als je de scan wil bekijken, ga je naar die website toe. En ze hebben het beheer helemaal zelf in eigen hand, dus wij hosten ook niet hun data. Ja. En Wie Was Wie worden jullie gehost? Ja, wij doen wel Wie Was Wie. Dus wij hebben nu het afgelopen jaar geïnvesteerd om het platform te verbeteren met deze nieuwe kennisstandaard. Wat wij ook merken, moet ik eerlijk zeggen, voor sommige organisaties is het moeilijk om de data zo goed te structureren dat het werkt. Dus dit is een van de dingen waar ik met de particuliere archieven over aan het nadenken ben. Die hebben niet allemaal altijd de middelen om dat volgens die standaard te doen. NDE, die kennen dat natuurlijk wel allemaal. Dat vraagt nogal wat. Dus dit is eigenlijk de uitdaging. Als je Wie Was Wie echt wil verrijken met andere dan overheidsarchieven, zul je ook moeten zorgen dat zij in staat zijn ook om dat goed
te blijven beheren. Maar het zou natuurlijk voor een instelling als NAS helemaal geen probleem zijn, want jullie hebben het allemaal heel professioneel al. Maar kleinere clubs vinden dat soms moeilijk. Maar het blijft gewoon het beheer helemaal ownership bij de bronhoudende cluborganisatie. Ja. Tweede vraag. Een uitdaging waarmee wij geconfronteerd raken is de betrokkenheid en participatie van de jongeren. En ik heb dus gezien op de foto's die je hebt laten zien, dat er ook bij jullie veel senioren burgers doen aan familieonderzoek. Hoe kunnen we de jongeren aantrekken, motiveren om dat te doen? Die heren op die foto, hè, dat zijn senioren, dat klopt. Hè, en het is veel grijs. Ik zal dat niet ontkennen. En ik denk dat de jongeren niet per se naar die events komen. Die zitten ook in de vanavond, die hebben allemaal dingen te doen. Maar ik denk wel dat ze online zoeken. Dus wij maken jullie zijn het social actief, doen wij ook. Korte explainer video's. En een echt grote verandering die wij zien in Nederland, de postkoloniale gemeenschappen, daar zie ik wel veel jongeren. En wij hadden op ons grote publieks-event gasten uit het buitenland. Duitsland, Verenigde Staten, die zeiden bij ons is geen energie dood. Het is gewoon stilstaand water bij ons. En wij hebben wel actieve jonge mensen. Maar dat zijn de mensen die hun roots in Suriname hebben liggen en die in Nederland wonen. Die vinden dat gaaf. En de makers, we hebben er ook al over nagedacht, of daar niet iets ligt. Soms denk ik, wij kunnen dat niet aan, joh. Weer een podcastmaker. Die er dan toch even op weg geholpen wordt. Weer iemand die een dichtbundeltje uit. Maar daar zit heel veel energie. En dan vind ik weet niet van Neus of anderen die echt veel ervaring met onderzoek, dan vind ik het wel belangrijk dat ze de juiste open aan de slag gaan, weet je wel. Niet dat ze een podcast gaan maken over iemand die helemaal geen familie is. Want die fout treedt heel snel op, hè. Dus ja, Pengel is toch de bekende naam hier. Nou, als je naar de verkeerde Pengel gaat en je gaat met je theaterstuk over heel iets anders, dan is dat jammer. Dus wij zien meer onze taak als die basisinformatie. En laat dan de jonge mensen die iets creatiefs willen doen lekker gaan. Dat is prima en dan kunnen wij dat faciliteren. Dankjewel. Als er geen vragen zijn. Nou, niet echt een vraag, maar meer van, ik vond dit gewoon heel interessant. Ik ben hier op vakantie. Ik krijg in Nederland niet altijd de gelegenheid om naar zoiets te gaan, dus dit is echt een kans. Maar wat ik zelf merk is, ik ben in Nederland geboren en opgegroeid, Surinaamse ouders. En opa en oma ver weg, dus je hebt als kind niet echt de verhalen rechtstreeks. En dat maakt ook nieuwsgierig. En nou ben ik 60, maar ik merk aan mijn dochter die 35 is, dat ook zij toch op zoek is. Of contact maakt met de generatie na mij. En dan af en toe ook vraagt van, als ik moet uitleggen uit welke tak ik ben, wat moet ik dan zeggen? En ik vind het dus wel goed dat dit ook hier heel erg onder de aandacht is. Omdat je als Surinaams meisje in Nederland geboren toch ook hier dat archief in wil duiken. En nou ga ik bijna terug, dus ik baal wel een beetje dat het nu pas. Maar ik kom vast nog terug. Ik kom vast terug. Ja. Dus hartelijk dank voor de informatie en de gelegenheid. Want het is echt mooi. Hilde, nog een vraag? Nou, geen vraag. Ik wil graag iets aanvullen. Ik wil het belang van digitalisering aangeven. Er is de laatste paar jaren ontzettend veel gedigitaliseerd. En ook door het NAS. En je hoeft maar naar de website van het NAS te gaan. En als je weet wie je opa en oma waren, dan kom je een heel eind. En door de digitalisering zijn de slavernijarchieven nu online. Wij zijn zelf bezig met de census van 1811 en we hopen daar ook weer wat meer informatie. Dus ik vind het een wonder dat nu nazaten van de tot slaafgemaakte terug kunnen naar de 18e eeuw. Dat kon 5 jaar geleden niet. Dus u kunt heel veel zelf thuis ook doen op de website. Ja. Zeker, dank u wel.
één laatste opmerking. Opmerking alleen maar teruggaan. Ja. Ik was vergeten mijn naam te zeggen, Ineke Adams. Voor de persoon, mensen die informatie willen, allesurinamers.org, stond net daarop vind je ontzettend veel en het leidt je ook door verschillende archieven, digitale archieven, wat Hilde zegt, je kan van alles vinden daar. Ja, alsjeblieft. Dank je, Ineke. Alvira nog een laatste. Alles mag En ook Elvira Sandy. En ook ter aanvulling openarch.com. Daar krijg je ook heel veel informatie. Maar wat ik wil zeggen is inderdaad wat ons betreft, zeker nazaten van dat slaafgemaakten, dan zou je bij familieonderzoek, ik kijk naar Roos, je zou kunnen herleiden van, je zou alleen kunnen herleiden de uiteindelijke stammoeder of stamvader. Je moet gewoon terug, je zei begin bij jezelf, hè? Je moet teruggaan naar later, na de afschaffing van de slavernij en dan vanuit de archieven teruggaan naar daarvoor. Ik ben gekomen op 1792, mijn stammoeder. Maar gewoon vanuit vertrekpunt is dan echt, wanneer is die naam op een gegeven moment gegeven, de familienaam. Zodat je terug kan gaan in de archieven, kijken naar de voornamen van de tot slaafgemaakten die er toen waren op de plantage en wie de moeder was. En zo kom je dan uiteindelijk. Het is een zoektocht, maar uiteindelijk, laat me erbij zeggen dat wanneer je bezig bent met je archieven, met je archiefonderzoek, en dan ga je op een spiritueel niveau, je wordt geleid. Hè? Dus geef niet op, je wordt geleid en bidt. En je wordt zelf naartoe geleid. Eigen ervaring. En ervaring van Peter. Dankjewel, Alvira. Voordat ik jullie bedank, meneer Arno van Hout vraag om statement of iets te delen met ons. Nou, allereerst hartelijk dank dat wij hier bij mochten zijn. Net kort voorgesteld, Arno van Hout, directeur-generaal in Nederland. Onder andere verantwoordelijk voor de opvolging van het Nederlands slavernijverleden. En wat mijn ervaring is met jonge mensen in Nederland, waar we net over spraken, daar waar het eerst was, we vinden het mooi om met onze geschiedenis aan de slag te gaan, zie ik in toenemende mate ook mensen, jongeren die zeggen, ik sta op schouders van voorouders. En hoe kan ik nou staan als ik niet weet van wie die schouders nou precies zijn? Dus het is niet alleen maar interesse in de eigen geschiedenis, maar het is bijna een soort fundament van hun zijn om te moeten weten wie je bent. En als ik met hen spreek, en u merkt het misschien ook wel aan mij, dan het doet zoveel met je als je merkt van wat is hen afgenomen, wat is er toen verschrikkelijke dingen gedaan voor die mensen toen, maar wat is er toen afgenomen van de mensen die nu honderden jaren later leven. En dan denk ik, is het fantastisch het werk wat u allemaal doet. En wat ik u gun en wat misschien ook gaat helpen is als u ook onder woorden kunt brengen. Wat zou nog helpend zijn om weer die stap verder te maken in die zoektocht? Want u beschrijft uw problemen, ik hoor daar een stukje van, er zal vast veel meer achter zitten. Maar wellicht hebt u ook al in uw hoofd zitten, dit zouden met deze maatregelen of deze middelen of hiermee zouden wij geholpen zijn in onze zoektocht. En dat zou misschien mooi zijn om dat eens uit te zoeken. En misschien dat we ook zo weer een stukje verder kunnen komen met de partners in Nederland, met ons. Dus dat zou doen. Dank u wel. Dank je, Arno. Ja, ik wil even aanhaken bij wat u zei. Wat Suriname speelt, is dat je niet zoals in Nederland de beleidscapaciteit hebt. Dus als het gaat over waar u toe oproept, het formuleren van de vraag, dan zou misschien een eerste stap vanuit Nederland kunnen zijn dat ze de mensen hier helpen de vraag zodanig te formuleren dat Nederland snapt wat ze bedoelen. Want daar gaat het vaak op mis, namelijk als je het niet indient zoals men in Nederland het kan begrijpen, kom je niet veel verder.
Ja, maar oké. Nee, maar dat kunt u ook. Maar dit is, ik vat uw opdracht echt op als een opdracht aan ons. Want de fout die wij in Nederland vaak gemaakt hebben is, wij gaan anderen helpen om in onze taal met ons te communiceren. En we moeten het omdraaien. Wij als overheid moeten leren om te communiceren in de taal van de mensen, in plaats van dat we de mensen leren om in overheidstaal te communiceren. Dus ik snap uw opdracht, maar ik zie als een opdracht voor onszelf. Ja. Dankjewel. We gaan hierna is er een informeel samen zijn, dus je kan straks jouw vraag of jouw opmerking dan delen met Arno. Voor het publiek. Ja, oké, dat gaan we doen. En daar sluiten we af. Hij onderhandelt hard. Ik zou graag willen weten hoe ik aan de verzwegen, bewust verzwegen geschiedenis van Suriname kan komen. Want ik heb vandaag weer ervaren dat er dingen worden verzwegen. Toch? Want ik was op zoek naar foto's van de Van Kinsbergen. Dat was het vergat waar de meeste Surinamers tijdens de Tweede Wereldoorlog op gediend hebben bij de marine. Mijn vader was geen vast. Er is een vereniging geweest daarna van het onklaar anker van die mariniers die aan die oorlog hadden deelgenomen en dan hier woonden. Ik maakte een blaadje voor ze en ik kreeg foto's van die mariniers zelf. Daar waren aardig wat foto's bij van Surinamers op de Van Kinsbergen. Maar ik had een goede foto van de Van Kinsbergen voor een boek waar ik mee bezig ben. Dus ik dacht, ik ga naar het ministerie van Defensie van Nederland om een goede foto te vinden. Ik heb een goede foto gevonden. Ik heb een heleboel foto's van de Van Kinsbergen. Helaas, op geen enkele foto van het ministerie van Defensie is er een kleur te zien. Goed. Denk ik dat Arno van hierop zou reageren. Ja, wil je zeggen. Want ik ben me staan vergapen aan de vele monumenten aan de waterkant. En niet dat ik niet historisch ben, maar ik dacht, hoe zit het, wist het niet. Stuur dan een mailtje even naar ofm@cbg.nl. Want ik sla er wel op aan dit verhaal. Dat moet u mogelijk zijn via NMH of militair historische in Nederland om aan zo'n foto te kunnen komen. Maar doe dat, want ik kan het niet, maar misschien dat ik iemand ken die het kan. Nee, ik begrijp hoe. Ja. Ik snap het. Ja. We hebben uw naam niet mee. Goed, dankjewel. Mag ik een applaus voor Helena? Nog een drankje daar bij de bar, dus je kunt altijd nog een drankje pakken en gezellig samen babbelen. Ja, dank u wel. En terwijl iedereen zich spoedt naar de bar voor een drankje, het is een lange zit geweest, ga ik gebruik maken van de gelegenheid om u te groeten, om u te bedanken voor het willen kijken en luisteren naar deze fantastische lezing. Prachtige avond. Ik hoop dat u er ook wat van bent opgestoken. Ik ben er in ieder geval wat van opgestoken. U ziet het, adressen zijn uitgewisseld. U kunt op het net van alles en nog wat vinden. En u kunt natuurlijk ook brieven sturen naar de organisatie. Men is bereid om u te helpen bij uw zoektocht. Mijn naam is Raap Pengel en ik vond het geweldig om weer bij u te zijn. Ik zou zeggen, tot de volgende keer, dan maar weer. Tamboen, tot ziens. Dag.
Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. www.kulturu.com voor de generation then.